De niesende prins. Er was eens een koning en een koningin die een prachtig feest gaven ter ere van de doop van hun pasgeboren zoon, prins Rolander. Het banket werd gelegd in de grote zaal van het kasteel en bestond uit een enorme hoeveelheid aan eten, variërend van soep, cake, punch en natuurlijk de favoriet van allemaal, aardbeientaartjes. De koningin had als een goede gastvrouw de gang van zaken in de gaten gehouden en merkte met enige bezorgdheid op dat niemand aan de rechterkant van de gang aardbeientaartjes had gekregen. Op dat moment liep de chefkok, die er nogal bleek en bezorgd uitzag, door de menigte en fluisterde in haar oor. Uwe majesteit, we hebben helemaal geen aardbeientaartjes meer. De koningin werd bleek. Heeft u nog genoeg andere gebakjes? Ja, uwe majesteit. En laat ze meteen bediend worden. De kok trok zich terug en de koningin was druk bezig. Na een paar minuten klonk er plotseling een stem. Waar is mijn stuk aardbeientaart? Verbaasd draaide iedereen zich om en zag een bejaarde vee genaamd Malvolia staan, haar armen gestrekt, dreigend naar haar bord Eclair. De koningin haastte zich. Het spijt me zeer, mevrouw Malvolia, maar de aardbeientaartjes zijn allemaal op. Bedoel je dat je maar genoeg hebt gebakken voor je persoonlijke vrienden? We zullen er meteen een paar sturen. Aardbeientaartjes gebakken door de koningin zelf voor haar dierbare vrienden, maar voor mij, een vee op leeftijd en aanzien, een gewone bakkers-eclair. Ik ben enorm beledigd door jullie allemaal. Nee! U zult een hoge prijs betalen voor deze vernedering. Ik vervloek dat elke keer dat de prins niest er iets zal veranderen, totdat... Op dat moment blies een noordenwind vlagerig door de open ramen van de hal en voerde de laatste zin van Malvolia weg. Malvolia knipte toen met haar vingers en verdween voor de ogen van de mensen. Het huilen van een baby werd gehoord en de koning en de koningin haasten zich in paniek naar de plek waar hun zoontje in zijn wieg lag op een verhoogd platform aan het begin van de gang. Het gezicht van de prins vertrok en toen slaakte hij plotseling een vreselijke niesbui. Tot hun schrik veranderde de hofastroloog in een 8-daagse klok. Wachters, neem de klok en hang hem in de sacristie van de kathedraal. Er klonk een gemompel in de menigte toen 2 bewakers kwamen en de klok wegdroegen. Het banket eindigde nogal somber. Later lieten de koning en de koningin dokter Pil de lijfarts halen. Wat zullen we doen om te voorkomen dat de prins niest, dokter? De prins moet beschermd worden tegen factoren die niezen veroorzaken, zoals tocht, verkoudheid en peper. Laat de prins in een speciale kamer worden gehouden, waar niemand wordt toegelaten totdat hij of zij is onderzocht en virusvrije kleding heeft. Als uw majesteit een kasteel in de bergen heeft, laat de prins dan daarheen worden gebracht voor de frisse lucht. Daar is de toren op de Gouden Berg. Dat is een prima gezonde plek. Dus, zoals afgesproken, werd de prins al snel naar de toren verplaatst. Jaren gingen voorbij. Niemand was in staat Malvolia's betovering te verbreken, aangezien de aanwijzing voor het ongedaan maken ervan door de wind was meegesleept. Helaas was Malvolia zelf verdwenen. De prins was nu een knappe kleine jongen. Bekwame leraren leerden hem geschiedenis, muziek, tekenen, dans en alle andere dingen die een prins zou moeten weten.
Maar van het echte leven wist hij bijna helemaal niets. Zijn trouwste metgezel tijdens deze eenzame jaren was een poedel, genaamd Poldo, die buitengewoon goed Nederlands sprak. Nooit is er een vriendelijker, verstandiger en toegewijd dier gezien. Op een dag, net voor de 21ste verjaardag van de prins, niesde de prins, ondanks de genomen voorzorgsmaatregelen, 3 keer. Bij het eerste niezen veranderden alle honden in het koninkrijk behalve Poldo in katten en alle katten in honden. Hoewel niet ernstig, was de verandering zeker raar en tegen de natuur in. Alle katten kwamen blaffend naar mensen en joegen ze door de straten, terwijl de honden daarentegen in de keuken onder de kachel bleven en op muizen in de voorraadkamer wachten. Om de aandacht van hun baasje te trekken bleven de honden ook miauwen en spinnen. Bij de tweede nies veranderden alle oudere heren van boven de 70 in iepen. Vanwege deze plotselinge verandering hapten de mensen in de buurt naar adem. Oh! Bij de derde keer niezen kwamen alle mensen op de foto's in het Art Museum tot leven. De verbijsterde faunen, saters, nymfen, Romeinse senatoren, lang geleden overleden beroemdheden en historische personages knipperden met hun ogen. Oh jee, wat doe ik op deze foto? Ik voel me hier benauwd. Ik weet niet wat jullie ervan vinden, maar ik ga hier weg. Hey, de laatste die uit deze foto's komt is een langzame slak. Toen zweefden ze allemaal uit de foto's. De arme verbijsterde koninklijke bewakers probeerden ze te vangen, terwijl ze door het museum renden. Ondertussen voelde de prins zich ongelukkig. Oh, wat een ellende. Ik kan me niet voorstellen dat ik de rest van mijn leven in deze toren zit opgesloten. Hoewel hij dapper was, ging hij op zijn bank liggen en huilde van verdriet. Plots verscheen Poldo. Waarom huil je, o prins? Over mijn lot. Ik moet er niet aan denken dat ik misschien al mijn dagen in deze toren moet doorbrengen, zonder de grote wijde wereld te zien. Poldo zweeg een paar minuten. Beste prins, geef de hoop nooit op. Heb je er ooit aan gedacht om mijn oude meester, de reus van de Noordpool, te raadplegen? Omdat de noordenwind bij hem leeft? De reus heeft een grote kist in zijn paleis, vol geheimen die de wind heeft gehoord. En misschien is de sleutel tot de betovering van Malvolia één van hen. Als je een warme jas en 4 laarzen voor mij kunt regelen, ga ik naar de reus en vraag het hem. Wil je dat echt voor mij doen? Ik zal je erg dankbaar zijn als je hier een oplossing voor kan vinden. Poldo knikte tevreden. Dus de volgende dag maakte de koninklijke maat Poldo een prachtige jas en 4 prachtige laarzen. Poldo, nu gekleed in deze warme kleding, nam afscheid en rende naar het noorden van de prins, die vanuit zijn hoge toren alle hoeken van het koninkrijk kon zien, hem over de heuvels zag verdwijnen. Zich niet bewust van de gevaarlijke wezens, stak Poldo het donkere bos over en stak de machtige bevroren oceaan over en stopte pas toen hij bij het paleis van de reus kwam. Toen hij het binnenkwam, vond hij de reus, een lange, sterke, geelharige kerel met een kroon van ijs en een grote, vegende mantel gemaakt van een zachte witte stof, gezeten op een enorme blok ijsblokjes. Zijn helpers waren de windstoten. Ze konden het beste worden omschreven als vreemde, schimmige wezens die snel heen en weer bewogen, en zijn hovelingen waren de wervelwinden en stormen. Welkom, Poldo. Wat brengt jou hier? Ik zoek enkele woorden van Fee Malvolia. Die werden meegesleept door de noordoostenwind bij de doop van prins Rolandor. Als ik die woorden heb, mag je ze gebruiken. Wind, breng de schatkist naar voren, alsjeblieft. De 2 windstoten brachten de kist over.
De kist was gemaakt van steen en afgezet met diamanten van ijs. Daarin waren alle mysteries opgeslagen die de wind had gehoord. Zoals geheimen, bekentenissen, geloften, vrolijk gelach en eenvoudige woorden. En ja hoor, in de hoek van de kist lag de rest van Malfolia's betovering. Een rij kleine, ouderwetse, stoffige woorden die in de lucht zweefden. De woorden luiden: tot hij iemand vindt die dapper genoeg is om met hem te trouwen. Auw, waarom moet het huwelijk de hele tijd de oplossing zijn? Waarom kan het niet zijn totdat hij bijvoorbeeld iemand vindt die zo loyaal en toegewijd is als ik? Poldo leerde de woorden uit zijn hoofd. Heel erg bedankt, vriendelijke heer. Ik moet nu vertrekken. Graag gedaan. Poldo verliet het paleis en haastte zich naar huis. Toen hij bij het paleis van de koning kwam, rende hij blaffend van vreugde regelrecht de privékamers van de koning in, waar hij de bezorgde ouders zag. Oh, Poldo, kom hier, mijn goede jongen. Zeg me, heb je de laatste zin gevonden? Ruff. Ja, mijn koningin. De betovering eindigt wanneer de prins trouwt. Opgelucht en opgetogen bedankte de koning en de koningin Poldo door hem te omhullen met een berenknuffel. Ze gingen toen op zoek naar een mooie prinses om met hun zoon te trouwen. Alle prinsessen waren echter bang om met de prins te trouwen en wezen het verzoek daarom af, tot groot ongenoegen van het koninklijk paar. Ten slotte was de enige prinses die nog over was een prinses die zelf onder een betovering lag. Een vee had in een vlaag van woede haar bruine haar helderblauw gemaakt en had haar een neus van 1 meter lang gegeven, alleen omdat de prinses haar niet had opgemerkt, omdat ze bezig was geweest zichzelf in de spiegel te bewonderen. Vergeef me alstublieft, ik wilde je niet beledigen. Oké, ik vergeef je. U zult van deze vloek verlost zijn wanneer een van uw dierbaren vrij zal zijn van hun vloek. Vaarwel! Dit ongelukkige meisje was de enige prinses die de arme prins Rolande wilde accepteren. Het koninklijk paar had geen andere keus dan het ermee eens te zijn. Al snel brak de trouwdag aan. De prins zag er erg knap uit en leidde zijn bruid naar het altaar. Precies toen de huwelijksceremonie half voorbij was, had de prins een sterke neiging om te niezen. Hij probeerde zijn best te doen, maar tevergeefs. Terwijl de prins nieste, was er een onweer en iedereen keek om zich heen om te zien wat er zou gebeuren. Het effect van het niezen was vreemd, aangezien het precies halverwege het huwelijk van de prins had plaatsgevonden. De katten werden weer honden en de honden werden weer katten. De iepen werden oudere heren. De 8-daagse klok werd hofastroloog. De arme Romeinse senatoren, faunen, nymfen, saters, beroemdheden en historische personages gingen terug naar hun foto's en de bruid werd opnieuw haar lieve, lieftallige zelf. Net als de fee had gezegd, want haar geliefde, de prins, was bevrijd van zijn vloek. Dat betekende dat ze nu ook vrij was van de haren. Opgelucht en blij hervatte iedereen de ceremonie en het paar was naar behoren getrouwd. Poldo was natuurlijk de eregast, aangezien hij trouw had bewezen aan het oude gezegde dat een vriend in nood inderdaad een vriend is.